coach is voor iedereen belangrijk en ook voor mij als keeper. Begrijp jij Paul? Niet altijd. Hij begrijpt mij ook denk ik niet altijd. Maar ik denk wel dat hij over het algemeen wel verstand van keeper heeft. Ik vind dat Paul voornamelijk heel erg bezig is om op zoek te gaan naar een bepaalde verbinding in de groep. Hij is vooral bezig met de energie, dus hij kijkt niet alleen maar naar het spelletje hockey. Hij kijkt niet alleen maar naar de innovatie in de sport, hij kijkt ook zeker naar de mens. De mens in de groep, maar ook de mens individueel. En daarin is hij nooit eigenlijk uitgekneed, zeg maar. Hij blijft ons vormen, hij blijft ons uitdagen. En dat is af en toe een beetje pijnlijk en dat is apart. Maar uiteindelijk durft hij wel jou naar een volgend level te brengen. Als individu, maar ook als team. Snap je hem altijd? Nee, ik snap hem niet altijd. Met een missie, met een doel, met een idee. En hij is een persoon die keuzes durft te maken en daar ook volledig achter staat. En hij deinst voor niemand terug. En dat is zijn kracht, denk ik. En dat is ook waarom mensen hem soms denk ik niet begrijpen. Snap jij hem altijd? Nee, maar dat doet denk ik geen enkele speler. Die heeft altijd wel zijn eigen perceptie over bepaalde dingen. Uiteindelijk moet je sommige dingen ook slikken. En dat maakt het alleen maar mooi en uitdagend. Het grappige is dat een aantal van jouw spelers op mijn vraag of ze je altijd snappen, heel eerlijk zeggen, nee, niet altijd. Nee, dat is waar. En dan op een ander moment kom ik daar dan vaak op terug. En dan valt het puzzel meestal wel in elkaar. Snap jij je spelers altijd? Dat zal ook ongetwijfeld niet altijd zo zijn.